Sinds januari ben ik burgemeester van Den Helder. Een stad met heel veel verborgen schatten. Schatten ook in de vorm van verhalen. We zijn nu bezig met opname voor het verhalenpaviljoen. En ik roep iedereen op, mensen die in Den Helder wonen of die daar gewoond hebben, om die prachtige verhalen hier te gaan vertellen. Verhalen over het verleden, het rijke verleden van Den Helder. Ook over de toekomst, hoe u daartegen aankijkt. En ik denk dat we daarmee een prachtig portret van onze stad kunnen maken.